In opdracht van het Nederlands Bibelgenootschap breidt het Utjouwerij Jongbloed verleden week haar collectie bibels uit met een griene bibel. Eerder maken ze al de Jongerijnbibel, de Famkesbibel en de Vrouwjesbibel. De nieuwe zogenaamde doelgroepbibel had naast de bibeltekst benammen aandacht voor de schepping en milieu. Nevens het Bibelgenootschap is dat om te laten dat de Bibel een inspiratie is voor een grien en dwarsem leven. En dat moet het boek zelfs ook worden. Het papier zou maken wijzen van oude inleverde bibels. Maar juster komt er een parse bericht vanuit Utjouwerij Jongbloed. De griene bibel is helemaal net maken van het vermeerlijk drukte woord gods, maar van gewoon papier. Fraude nemen ze het. Wij kwamen daar pas na de lancering achter. Ik kan me voorstellen dat je denkt van hoe is dat mogelijk? Maar papier komt bij ons in hele grote rollen binnen. Wij doen heel veel uitgaven. En het is niemand direct opgevallen dat dit niet gerecycled papier was. Dus voordat je echt doorhebt dat het niet is wat je denkt dat het is, daar gaat wel even wat onderzoek aan vooraf. Na intern onderzoek doet bleken dat één werknemer verantwoordelijk is voor de flater. En toen bleek dus dat hij echt in zijn eentje gehandeld had. Tot op allerlei manieren toch mensen ervan overtuigd. Van nee, ik snap je zorg, maar het is toch oké. Het is moeilijk geweest en het is ook niet precies het papier wat ik voor ogen had, maar het is gerecycled papier. De bewuste mijnwerker is op non-actief zet en verliest mogelijk zijn baan. Dit is hem, de griene bibel. Maar hoe grien is die nou correct? Nou, doet ik hem correct uitpakte, zit er in een cellofaantje. Plastic dus. Min 1. Nou, de griene bibel, dat zien namen wel eer aan. Ik zag een heel soort griene accenten. Hier de letters binnen grien. Er zit een griene touwtje aan en er is zelfs een griene boekenlezer. Ja, en het is een boek met plaatjes, deze bibel, en van de natuur vanzelfs. De bibeltekst is vanzelfs hetzelfde bleur, maar 1684 bibelteksten die binnen grien markeerd en die gaan over dwarsemus. In dit boek staan eigenlijk een paar bekende christenen en zij vertellen hoe ze omgaan met het leeuwen en met dwarsemus. Begelijk ze Reinier van den Berg en Marianne Thieme van de Partij van de Dieren. En dat jekt echt wat taal onder deze bibel. Ja, deze griene bibel zou dus maken wezen van oude bibels. Dat is dus helemaal net weer, kwam juster onder het licht. Het is lieke dwarsem als het uitprinten van de bibel op A4'tjes. Min 1 voor het net dwarsem wezen van het boek en ek min 1 voor de valse beloften, want dat maakt vanzelfs ek net van de bibel. En zo wordt net dwarsem wezen om er gewoon een e-book van te maken. Geen papierkosten, drukkerskosten, transportkosten. Ja, min 1. Dus, is het grien deze bibel? Uw oordeel?